Goedemiddag. Welkom bij TV Gaal. De groentevraag die het dorp en de rest van Limburg al wekenlang in de greep heet. Hoe is suikers? Bestaan ze nog wel? Heeft de carrière van Janik nu definitief voorrang gekregen op suikers? Hebben de boomers toch gewonnen? Varkens warmen. Goeie dames en heren, hoog tijd dat voor onze speciale verslaggever naar het hoofdkantoor van Suikers schikken om eens met geantwoorden te komen. Godverdomme! Vlieg. En we zitten hier bij het hoofdkwartier van de Suikers naast de compostbak. En zoals u kunt zien ligt het terrein er verlaten bij. De vlag wappert wel, maar niet van harte. Oké, we trekken ons even terug in de straken. Ah, kut, hooikoord. Wat is er aan de hand? Het afgelopen weekend voeden de speculaties een opheffing van de Suikers aanstaande is. Janik, de kleinste van de twee, werd gesignaleerd op Intens Festival. En Markan, die werd gesignaleerd in zijn eentje op het Milieuperron in Geleen. Het is toch maar de vraag, dames en heren, of dat project, het Duitsstalige project Lecco Mio, ooit het levenslicht zal zien. De eerste release staat gepland voor vanuit de tuin van het hoofdkwartier van Suikers. Was dit Speer Otter Speer.